Amen, family. You guys fired up to be out there? Nah, I'm not convinced. I'm not convinced. I don't know about you guys, but it doesn't seem like there's some zeal in the church. I don't know. I mean, like, the sun is out. You guys are in the best city in the world. I mean, like, there is no excuse or reason to not be fired up today, guys. You know, so we got to be fired up for the Lord, guys, okay? Because Jesus Christ died for you 2,000 years ago. Your sins got forgiven. That is the one reason why you can be fired up today. Amen? So if you guys don't give me your heart, I'm stepping off the stage. I'm going off. Going home. Go home. That's what I'll do. All right? You guys don't want to be fired up in church service. We're going to be fired up in church, guys. I'm here to preach the word of God. I don't know about you guys. Geen zorgen, ik zal spreken in Nederlands. Vandaag gaan wij kijken hoe het christendom Europa binnenkwam. We gaan zien wat er nodig was om Europa te evangeliseren. Handelingen 16. Handelingen 16. Wij zijn nu een Bijbelstudie op de boek van Handelingen. Okay, Handelingen 16. You guys are there? Handelingen 16, vers 6. Ze trokken door Frigië en landstreek Galatië, omdat ze door de Heilige Geest werden verhinderd Gods woord in Azië te verkondigen. Toen ze bij de grens van Mysië kwamen, wilden ze doorreizen naar Bithynië, maar dit stond de geest van Jezus hun niet toe. Daarom trokken ze door Mysië tot ze de kust bereikten en in Troas aankwamen. Daar kreeg Paulus nachts een visioen waarin een man uit Macedonië hem toeriep: steek over naar Macedonië en kom ons te hulp. Toen Paulus dit visioen had gezien, wilden wij meten naar Macedonië vertrekken, omdat wij eruit opmaakten dat God ons geroepen had om aan de mensen daar het evangelie te verkondigen. En de kerk zegt: hoe werden zij geblokkeerd? Immigratie. Zij hadden immigratieproblemen. De mensen aan de grens zeiden: jullie komen er niet in. Ze kregen geen visum, maar kregen veel visie. Zie je, soms leidt God door je te blokkeren. Wat draaide hen om? Een gebed van een niet-christen. Er zijn nu gebeden van niet-christen die de wereld leiden. Paulus zag God door de blokkade heen. Vraag: zie jij God door blokkades heen? Geblokkeerd in een baan, geblokkeerd in een relatie, geblokkeerd in het vinden van een huis. Right? I remember a time when I graduated from university, and I did IT back in university in London. And I just graduated. I was looking for a job, and I was excited. I was like, okay, I'm gonna go work a full-time job. And at this time, Anthony, who discipled me, he's the lead evangelist of Paris, he said, Frank, give up your job and go into the full-time ministry. And I was like, I don't know about that, bro. I got some mouths to feed in Africa, okay? Because you understand something. My mom has used all her life savings to basically put me into university. And I was challenged at that moment to give up everything and to go into full-time ministry. So I was like, okay, I'm not doing that. I'm sorry, Anthony. I'm not going to go into full-time ministry. I want to go get a job.
So I applied for some jobs, I got a couple of jobs and so forth here and there. And the first job I got, but job offer I went for was for a Dutch bank, ING. And now at this time, the mission team wasn't sent out at all. So I was like, oh, okay, this is from God. Maybe if I work at this job, ING, I could potentially work in the Amsterdam branch and I can be part of the mission team in some way. So now, you understand, it wasn't an easy job to get. I was like with students from UCL, King's College, all these imperial top universities. My university wasn't that great. And so I was like, I don't know if I'm going to get this job. So 20 students apply for it. I make it all the way to the top 4 students at the end. So now, of course, I've got the final interview stage. And I'm going in. Now you make it to the actual building, the ING building in Bank in London. Because the first few ones are just in some dodgy places, just interviews. Now you make it to the big building. I'm like, oh my goodness. Now it's all the way to the top. Now I get there early, of course, and I'm sitting in the office. I'm already visioning my life. I see London. I'm like, wow, this could be my office. I look around. And of course, I have this interview with them. And long story short, I didn't get the job. So I was discouraged. I was like, man, God, come on, this is so perfect. And then a friend of mine from a gym was like, hey, bro, I got a job for you. I'm like, what job is it? It's with the Ritz London. Now, for some of you guys who don't know what the Ritz London is the best hotel in Europe. Okay, now I was gonna work in the IT department. So now, as I go to this interview, right, I'm like dressed, I'm ready, okay? I studied out the Ritz, the history, everything. So I go to the interview. Now, it's challenging because as you go into the building, right, or the hotel, at the back, you see a Maserati. You see a Lamborghini. You see a Ferrari. And at that moment, I envisioned my life, and I said, wow, I could be driving this someday. And I'm going into this interview. They didn't even bother interviewing me. They said, sorry, we're not going to give you the job at all. I was like, oh, man. So I was blocked. Then Anthony sits me down, takes the Burger King, gives me some food. And then he rebukes me. He's like, bro, God is blocking you. He's blocking you because you're running away from the will of God to become an evangelist. And he goes back and forth. He tells me stories like, bro, look at Pharaoh in the Bible. His heart was so hard that death had to happen in his family. And he was like, Frank, you don't want people dying in your family now, do you? I'm like, no, I don't. And he's like, you better answer the call of God. So I went back home, prayed, and I gave up everything, and I went to a full-time ministry. Because God was like, Frank, I've got a bigger vision for you. Not to work for the Dutch, but to save the Dutch. And that's how God was directing me, by blocking me. How do you deal with God blocking you? Let's read here in verse 8 to 10. It says, daarom trokken zij door Mysië, tot zij de kust bereikten en in Troas aankwamen. Daar kreeg Paulus nachts een visioen, waarin een man uit Macedonië hem toeriep, steek over naar Macedonië en kom ons te hulp. Toen Paulus dit visioen had gezien, wilden wij meten naar Macedonië vertrekken, omdat wij eruit opmaakten dat God ons geroepen had om aan de mensen daar het evangelie te verkondigen. Toen zij naar Troas gingen, ontmoet Paulus de arts Lucas, die eindelijk een van de krachtigste bekeringen in de Bijbel wordt, omdat hij het evangelie van Lucas en het boek Handelingen schrijft. Paulus mikte op kleine stadjes, maar doordat hij werd tegengehouden en omgeleid kreeg, hij een geweldige stagiaire en een heel continent om te evangeliseren. Paulus krijgt het visioen
van de Macedonische man. De Macedonische man smeekt je om alles op te geven en dat volk te redden. Er is nu iemand die voor u bidt om uw droom om geld te verdienen, op te geven en zielen te redden. Er is nu iemand die God smeekt om een christen te ontmoeten. Europa smeekt God al jaren, sinds Bijbelse tijden. We zien dat Paulus het visioen krijgt en doorgaat naar Europa. Handelingen 17. Handelingen 17. Vers 1 naar 3. Via Amphipolis en Apollonia reisden ze naar Thessalonica, waar de Joden een synagoge hadden. Zoals gewoonlijk ging Paulus naar hen toe. En 3 sabbatsdagen achtereen debatteerde hij met hen. Aan de hand van teksten uit de schrift toonde hij en dat de Messias moest lijden en sterven en daarna uit de dood moest opstaan. Deze Messias, zo zei hij, is Jezus, die ik u nu verkondig. Paulus had een gewoonte om het woord te preken overal waar hij ging. Wat is jouw gewoonte? Heb jij een gewoonte om te preken? Je geloof te delen? Paulus gaf les vanuit de schriften uit het Oude Testament. Het Nieuwe Testament was nog niet gevormd. Ik vraag me af welke geschriften hij gebruikte. Misschien gebruikte hij Jesaja 7, waarin staat dat een zoon geboren zal worden uit een maagd en zijn naam Emmanuel zal zijn. Wat betekent dat God bij ons is? Misschien gebruikte hij Jesaja 53, waarin staat dat er niets in zijn uiterlijk aantrekkelijk was om ons naar hem toe te trekken. De meest spirituele man op aarde was fysiek niet aantrekkelijk. Dat betekent dat als Jezus vandaag de dag in de kerk was, sommige zusters nog steeds vrijgezel zouden zijn. You know, sisters say I want a 6-foot man with a 6-pack and a 6-figure salary. And I say, sis, that's a 666 man. That's Satan. You want a satanic relationship. That's what you want. And you got to ask yourself, do you want a relationship that takes you to heaven or gets you locked out of heaven? What kind of relationship do you want? I think Paul used those kind of scriptures. I don't know about you guys. Verse 15. 5. Sorry. Verse 5 naar 12. Vers 5. Maar de Joden, die het geloof niet hadden aanvaard, werden vervuld van jaloezie en riepen enkele raaddraaiers te hulp, die in volksoploop veroorzaakten een grote beroering en de stad teweegbrachten. Ze trokken naar het huis van Jezus om Paulus en Silas en een volksgericht te onderwerpen. Maar toen zij hun daar niet aantroffen, sleepten zij Jezus en enkele andere leerlingen meer naar de staatsprefecten, tegen wie ze schreeuwden: die mensen die in het hele rijk de orde verstoren, zijn nu ook hier gekomen. En Jezus heeft hun onderdak verleend. Allemaal overtreden zij de verordeningen van de keizer
door te beweren dat iemand anders koning is, namelijk Jezus. Die te hoop gelopen, menigte en de staatsprefecten raakten en verwarring bij het horen van deze woorden. Jezus en de anderen werden op bekrokt of borgtocht vrijgelaten. Nog dezelfde nacht stuurden de leerlingen Paulus en Silas naar Berea. Toen ze daar waren aangekomen, gingen zij naar de synagoge. De Joden in Berea waren welwillender dan die in Thessalonica, want zij luisterden vol belangstelling naar de verkondiging van het evangelie en bestudeerden dagelijks de schriften om te zien of het inderdaad was wat er was gezegd. Velen en hen aanvaarden dan ook het geloof, evenals een groot aantal Griekse mannen en vooraanstaande vrouwen. Maar toen de Joden van Thessalonica vernamen dat Paulus ook in Berea Gods woord verkondigde, kwamen ze ook dat het volk oproepen en in verwarring brengen. Weet je wat het verschil maakte tussen de mensen in Thessalonica en Berea? Karakter. In Thessalonica waren er mensen met een slecht karakter. De Joden in Berea hadden een goed karakter. Maar de Joden in Thessalonica hadden een slecht karakter. Je karakter is de reden dat je de waarheid afwijst. De slechte karakters werden gevonden op de marktplaats. What's your thoughts? They lead to attitudes. What's your attitudes? They lead to words. What's your words? They lead to actions. What's your actions? They lead to habits. What's your habits? They form your character. What's your character? It determines your destiny. Hoe is je karakter? Kan het zijn dat je karakter je tegenhoudt om een echte christen te worden? De Bijbel zegt, de mensen die in het hele rijk de orde verstoren, zijn nu ook hier gekomen. Ze zeiden dat deze mannen onze wereld radicaal hebben beïnvloed en niets lijkt meer hetzelfde. Mensen worden boos omdat je hun leven op zijn kop zet. Als wij Amsterdam op zijn kop zetten, worden mensen boos. Mensen worden geen christen omdat de waarheid van de Bijbel hun leven heeft verstoord. De wereld stond op zijn kop. God gebruikte Paulus en Silas om de wereld weer om te draaien. Maar als je op je kop staat, lijkt de wereld juist ondersteboven. Maar het is eigenlijk de goede kant. Het christendom kwam om de orde te herstellen. De titel van de les is de wereld op zijn kop zetten. De wereld op zijn kop zetten. Eerste punt, wie is jouw God? Weet je wie jouw God is? Weet u wat jou werkelijk leidt? Weet je wat of wie je werkelijk aanbidt? Mensen zijn gecreëerd om te aanbidden. Als het niet God is, dan is het wel iets of iemand anders. Er zijn tegenwoordig zoveel goden. Mensen aanbidden fitness. Mensen aanbidden hun baan. Mensen aanbidden kinderen. Ze denken dat hoe meer baby's ze krijgen, hoe gelukkiger ze zullen zijn.
Mensen aanbidden het internet. Sommige mensen baseren hun geloof in iemand op het internet dat ze nog nooit hebben ontmoet of zelfs maar kennen. Sommige mensen aanbidden hun telefoon. Ze zitten meer op hun telefoon dan ze lezen in de Bijbel. Sommige mensen aanbidden entertainment. Wist je dat je 150 calorieën verbrandt als je 1 uur en 55 minuten leest? Om dezelfde hoeveelheid calorieën te verbranden door alleen maar tv te kijken, moet je ongeveer 2 uur en 30 minuten besteden. Je verbrandt meer calorieën door de Bijbel te lezen dan door Netflix te kijken. Je verbrandt 50 calorieën als je 1 uur lang schrijft. In totaal verbrand je 200 calorieën als je een geweldige stille tijd hebt. Kijk eens hoe God je beloont voor het aanbidden van Hem. Hoeveel calorieën verbrand jij? Zijn je Netflix-uren langer dan je stille tijden? Ruben zegt soms. Laten we lezen versen 60. 16, sorry. Handelingen 17, vers 16. Terwijl Paulus in Athene op hen wachtte, raakte hij hevig verontwaardigd bij het zien van de vele godenbeelden in de stad. In de synagoge sprak hij met de Joden en met de Grieken die God verreden. En op het marktplein ging hij dagelijks in debat met de mensen die hij daar aantrof. Onder hen waren ook enkele Epicurische en Stoïsche filosofen, van wie sommigen zeiden: wat beweegt die praatjes maken toch? Anderen merkten op: hij schijnt in boodschappen van uitheemse goden te zijn. Omdat zij dachten dat hij predikte over Jezus en in goden die opstanding heten. Ze namen hem mee naar de Areopagus en zeiden: kunt u ons uitleggen wat die nieuwe leer is die door wordt uitgedragen? Want wat u zegt klinkt ons vreemd in de oren. Wij willen graag weten wat u bedoelt. Alle Atheners en de vreemdelingen die er wonen hebben immers voor haast niet anders tijd dan voor het uitwisselen van de nieuwste ideeën. Paulus wilde op Timotheus en Silas wachten. Maar toen hij in Athene aankwam, was hij zo verbaasd dat de stad vol afgoden stond. Athene was prachtig. Het leek veel Amsterdam. Het was zo'n prachtig plek om te zijn. Het was een van de meeste glorieuze en belangrijkste steden in de wereld. Kostas is heel geweldig. Maar toen hij door Athene toerde, zag hij alleen maar afgoden. Het Grieks voor veel godenbeelden is kathedolos. Het betekent overspoeld door afgoden. De stad verdronk letterlijk in afgoden. Dus Paulus zag de schoonheid van de stad.
Maar toen hij de afgoden zag, werd de stad onaantrekkelijk. Afgoderij maakt dingen lelijk. And then you got these two groups. The Stoics and the Epicurean philosophers. Now we think Stoicism is no emotion, no joy, straight face, like some of you guys were today in worship service. That's what we think Stoicism is. But that's not really what it was. Stoicism, they say there is no sin. Or rather, God created sin. So therefore, it is okay to sin, it's okay not to sin too. They had no difference whatsoever. They also believed in the spirit of proud dignity. They believed that suicide was better than dying with a life less dignity, basically. So they didn't believe in an afterlife as well. No direction or destiny for mankind. Epicurean philosophers, on the other hand, they were like, all you gotta do is pursue pleasure. That's all you gotta do. Pleasure is the pursuit of your life. So they said you can sin all you want because God made the flesh, so therefore, it doesn't matter. You can sin. They did not deny the existence of God, but they believed that God had nothing to do with human beings. Although these were the philosophers of that time, I believe we still have them today. We have them today. There are false preachers preaching from the grave right now. Some of you have more pressure from dead people than us here in the church. That's quite sad to see where the people are at. Versen 2 en 20. You guys still with me? Versen 22 naar 31 tot 31. Paulus richtte zich tot de leden van de Areopagus en zei: Atheners, ik heb gezien hoe buitengewoon godsdienstig u in ieder opzicht bent. Want toen ik in de stad rondliep en alles wat u verreed, nauwlettend en ogenschouw nam, ontdekte ik ook een altaar met een opschrift aan de onbekende God. Wat u verreed zonder het te kennen. Dat kom ik u verkondigen, de God die de wereld heeft gemaakt en alles wat er leeft. Hij die over hemel en aarde heerst, woont niet in door mensenhanden gemaakte tempels. Hij laat zich ook niet bedienen door mensenhanden alsof er nog iets is dat hij nodig heeft. Hij die zelf aan iedereen leven en adem en al het andere schenkt. Uit één mens heeft hij de hele mensheid gemaakt, die hij over de hele aarde heeft verspreid. Voor elke volk heeft hij een tijdperk vastgesteld en hij heeft de grenzen van hun woongebied bepaald. Het was Gods bedoeling dat zij hem zouden zoeken en hem als te staan zouden kunnen vinden. Aangezien hij van niemand van ons ver weg is. Want in hem leven wij bewegen, wij en zijn wij. Of zoals ook enkele van uw eigen dichters hebben gezegd. Uit hem komen ook wij voort. Maar als wij dan uit God voortkomen, mogen we niet denken dat hij goddelijk gelijk is aan beeld van goud of zilver of steen. Het werk van een ambachtsman door mensen bedacht. God slaagt echter geen acht op de tijd waarin men hem niet kende. Maar roept nu overal de mensen op hun nieuwe leven te beginnen. Want hij heeft bepaald dat er een dag komt waarop hij een rechtvaardig oordeel over de mensheid
zal laten velen door een man die hij voor het doel heeft aangewezen. Het bewijs dat het om deze man gaat, heeft hij geleverd. Door hem uit de dood te doen opstaan en de kerk zegt. Hope you guys not tired on me. Gotta preach the word. Paulus zei dat ze godsdienstig zijn. Het Grieks hiervoor is een heel lang woord en het betekent bijgelovig, angstig, gedreven door een verwaard begrip van God. Vergeten religie, een heiden zijn. Dit is wat Paulus zegt. Je bent onwetend en je hebt een verwaard concept van God. Als je op een verwaarde manier aan God gelooft, is dat religieus. Hij zegt dat hun geloof bijgelovig is. We zijn allemaal opgegroeid met bijgeloof, superstitions. In mijn cultuur eet je geen vlees uit de pot. Het gaat regenen op de trouwdag. Ik zei, amen, ik ga binnen trouwen en ik te uit de pot. De Britten hebben het bijgeloof touch wood. Ze klopten op hout omdat ze geloofden dat er geesten in bomen woonden. Zout over je schouder gooien om Satan weg te jagen. Je kunt handpalmen betekent dat je geld krijgt. In Zuid-Amerika blijf je de rest van je leven vrijgezel als je voeten worden geweekt. Basically, no one will sweep you off your feet. Stap onskeur en breek je moeders rug. Step on a crack, break your mother's back. Op de verkeerde manier in God proberen te geloven is als geloven in bijgeloof. Paulus zegt dat het gaat om onwetendheid. Je kunt God aanbidden uit onwetendheid. En dat is religieus zijn. Je aanbidt God uit onwetendheid. Aanbidding waarin Jezus niet centraal staat is bijgeloof. Islam, Boeddhisme, Hindoeïsme, atheïsme. Het is bijgeloof. Je bent onwetend. Vers 30 zegt, God slaat echter geen acht op de tijd waarin men hem niet kende, maar roept nu overal de mensen op hem een nieuw leven te beginnen. Dit is het verloren gebod. Dit is het meest genegeerde gebod in de Bijbel. Als iets een gebod is, betekent dat we het moeten gehoorzamen. Dus als wij niet gehoorzamen, is dat een zonde. En gebrek aan berouw is zonde. God zal je onwetendheid niet meer door de vinger zien als je zegt: ik ben niet christelijk opgevoed. Ik wist het niet. Het is mij niet geleerd. Hij roept ons op vandaag om ons te bekeren. De Hebreeën begrepen berouw anders. De Hebreeuwse pictografische betekenis van berouw is: verbrand het huis waarin je oud woonde. Als je het huis verbrandt, kun je niet meer terug.
Je hebt pas echt berouw als je het huis hebt verbrand. Dat is geen echt berouw. Je moet alles verbranden wat je terugvoert naar het huis van onreinheid, bitterheid, egoïsme, kritische hart, lauwheid. Je moet het verbranden. Je verbrandt het of het verbrandt jou. Uitdaging. Kies je God wijs. Het kan je lot bepalen. Tweede punt. Dit is jouw staat. Niemand is blij dat dit is jouw staat? Amen. Ik ben alleen. Dat is oké. Tweede punt. Dit is jouw stad. Amsterdam is jouw stad. Handelingen 18. Handelingen 18. Versen 1 naar 10. Na deze gebeurtenissen verliet hij Athene en ging naar Korinthe. Daar leerde hij Aquila kennen, een Jood uit Pontus, die kort daarvoor met zijn vrouw Priscilla uit Italië was gekomen, omdat Claudius had bevolen dat alle Joden Rome moesten verlaten. Paulus bracht hun een bezoek. En omdat ze hetzelfde ambacht uitoefenden als hij, zij waren leerbewerken van beroep trok, hij bij hen en ging bij hen werken. Elke Sabbat sprak Paulus in de synagoge en trachtte hij Joden en Grieken te overtuigen. Nadat Silas en Timotheus uit Macedonië waren aangekomen, richtte Paulus zich volledig op de verkondiging en getuigde ten overstaan van de Joden dat Jezus de Messias is. Maar omdat ze zich verzetten en lastelijk taal spraken, schudde hij het stof van zijn kleren en zei: U roept zelf het onheil over u af. Mij streft geen blam. Voortaan zal ik mij tot de heidenen richten. Hij verruilde de synagoge voor het huis van Titius Justus, iemand de God vrede en wiens huis naast de synagoge stond. Crispus, een leider van de synagoge, aanvaardde echter samen met al zijn huisgenoten het geloof in de Heer. En ook veel Corinthiërs die Paulus hadden gehoord, gingen over tot het geloof en lieten zich dopen. 'S'nachts zei de Heer in een visioen tegen Paulus: Wees niet bang, maar blijf spreken en zwijg niet. Ik sta hierbij en niemand zal een vinger naar je uitsteken om je kwaad te doen. Want veel mensen in deze stad behoren mij toe. Paulus bleef 1,5 jaar in Korinthe en onderrichtte de inwoners over Gods boodschap en de kerk zegt: Korinthe was een stad vol seksuele immoraliteit. Er was een uitdrukking: wandelen als een Korinthiër. Dat betekent dat je wereld was een seksueel immoreel. Het was een zondestad, Sin City. Een stad waar geen discipline prediken wordt. Een zondestad. God vertelt Paulus om niet te zwijgen, omdat er veel mensen in deze stad zijn. Vraag: weet je wat jou zwijgen? Je gelooft niet dat er veel mensen in deze stad zijn die Jezus nodig hebben? Er zijn meer dan 800.000 mensen in Amsterdam.
Weet je waarom je met niemand van hen praat? Je gelooft niet dat de mensen in deze stad zijn die Jezus nodig hebben. Als ik denk aan een natie die de wereld heeft veranderd, moet het Nederland zijn. De Nederlanders hebben de wereld veranderd met Bluetooth en wifi. Yeah. Bluetooth and wifi came from here. Yeah. Dat betekent dat zij verbonden willen zijn met God. De Nederlanders veranderden de wereld met de eerste aandelenmarkt. De Nederlanders veranderen de wereld door de wateren te veroveren en hun eigen land te creëren. De Nederlanders veranderen de wereld met oogtest. Ja, oogtest. Dit is een staat met visie. Dat is jouw staat, dat is jouw natie. God sprak tot Paulus in een visioen. Je zwacht omdat je geen visie meer hebt voor je stad. Paulus had visie van God nodig over de stad. Wij worden luidruchtig over alle verkeerde dingen in afwachting van Jezus. Discipelen worden luid deze week. Breng een gast mee. Wees persoonlijk vruchtbaar. Open je mond en deel je geloof. Vers 24. Bijna klaar. Vers 24. Intussen arriveerde er een Efeze in Oud-Alexandrië afkomstige Jood, die Apollos heette. Hij was een ontwikkelde man, die goed aangelegd was in de schriften. Hij had onderricht gekregen in de weg van de Heer en verkondigde geestdriftig de leer over Jezus, die hij zorgvuldig uiteenzette. Ook al was hij alleen bekend met de doop zoals Johannes die had verricht. In de synagoge begon hij nu vrijmoedig het woord te voeren. Toen Priscilla en Aquila hem hoorden, namen ze hem terzijde en legden hem uit wat de weg van God precies inhield. Toen hij naar Achaia wilde afreizen, moedigen de leerlingen hem aan de gaven hem een brief mee voor de gemeenteleden met het verzoek hem gastvrij te ontvangen. Na zijn aankomst bleek hij door Gods genade een grote steun te zijn voor de gelovigen. 28. Want hij slaagde erin de Joden in het openbaar in een aangeleg te stellen, door op grond van de schriften en te tonen dat Jezus de Messias is. Je hebt deze man Apollos, die alles correct had, maar één ding ontbrak. Wie was Apollos? Had een kerk, had discipelen, was een geweldige prediker, kende zijn Oude Testament en onderwees nieuwe kerk. Hij was een zendeling. Maar
er ontbrak één ding. Bijna zoals de rijke jongen heerser. Ik heb al deze dingen gedaan. En Jezus kijkt hem en heeft hem lief. Eén ding mis je. Voor degenen die super religieus zijn en de Bijbel niet willen bestuderen, omdat je een leider bent in je kerk, of zij dienen in een andere kerk, of hebben al één bediener of Bijbelstudiegroepen. Ik daag je uit om bij ons te komen zitten. En wij zullen zij nieuwkeurig onderwijzen. En je dat ene ding laten zien dat je mist. Laatste punt. Die naam die boven alle namen staat. Handelingen 19, versen 1 naar 17. Terwijl Apollos in Korinthe verbleef, kwam Paulus na zijn reis door het binnenland en Efeze aan. Hij ontmoette daar enkele leerlingen, aan wie hij vroeg: hebben jullie de Heilige Geest ontvangen toen jullie het geloof aanvaardden? Zij antwoordden: nee, wij hebben zelfs niet gehoord van het bestaan van een Heilige Geest. Hij vroeg: hoe zijn jullie dan gedoopt? Met de doop van Johannes, antwoordden zij. Daarop zei Paulus: Johannes doopte de mensen om hen een nieuw leven te laten beginnen en zei tegen hen dat zij moesten geloven in degene die na hen kwam, in Jezus. Toen zij dat gehoord hadden, lieten ze zich dopen in de naam van de Heer Jezus. En toen Paulus hun de handen had opgelegd, daalde en de Heilige Geest op hen neer, zodat zij een klanktaal gingen spreken en profeteerden. De voltallige groep bestond uit ongeveer 12 mensen. Dit waren de discipelen van Apollos. Paulus zag gelovigen en zag dat er een afwezigheid van de Heilige Geest. Hij zag discipelen met een afwezigheid van vreugde, liefde, vrede, zelfbeheersing, zachtmoedigheid, vriendelijkheid. Ik waardeer hun nederigheid. Heb je ooit gelogen om te doen alsof je iets weet, maar het eigenlijk niet weet? Ik heb dat gedaan. Deze jongens logen niet. Zij waren eerlijk. Ze zijn open over het feit dat zij niet wisten of zij de Heilige Geest hadden of niet. Zodat je weet dat als je vandaag op bezoek bent, wij weten of je de Heilige Geest hebt of niet. Het is glasheide. Je kunt de Heilige Geest alleen krijgen door als discipel gedoopt te worden en zijn zonden vergeven te krijgen. Als Paulus zijn handen oplegt, krijgen ze de wonderbaarlijke gaven. Laten we lezen versen 8 naar 10. Versen 8 naar 10. De volgende 3 maanden ging hij regelmatig naar de synagoge, waar hij vrijmoedig met de bezoekers sprak over het koninkrijk van God en hen met zijn uiteenzettingen trachtte te overtuigen. Maar toen sommigen zijn boodschap halstarrig bleven afwijzen en de weg bij iedereen belachelijk maakten, vertrok hij en nam de leerlingen met zich mee. Voortaan sprak hij dagelijks in de school van Tyrannus. Is hij 2 jaar bleef doen,
zodat alle inwoners van Azië kennis maakten met de boodschap van de Heer. Joden zoveel als Grieken. En nou, de collegezaal van Tyrannus is de campus. God wil dat studenten gered worden. Hij wil dat wij naar de collegezalen van VU, UvA, HBA gaan en de studenten dopen. Als jij vandaag een student bent, wil God je gebruiken om de wereld op zijn kop te zetten. Vers 13. Vers 13 naar 20. Dit is de laatste passage. Ook enkele rondtrekkende Joodse geestende bezweders probeerden boze gesteen uit te drijven door het uitspreken van de naam van de Heer Jezus. Zij zeiden, ik bezweer jullie bij Jezus, die door Paulus wordt verkondigd. Het waren de 7 zonen van Scevus, een Joodse hogepriester, die dit deden. Maar de boze geest gaf hun ten antwoord. Jezus ken ik en Paulus ook, maar wie zijn jullie? Die man die door de boze geest bezetten was, sprong op hen af en ging hen met zoveel geweld te lijf, dat zij naakt en gewond uit het huis vervlucht. Alle Joodse en Griekse inwoners van Efeze hoorden van dit voorval, dat hen met diep ontzag vervoelde, allen prezen en eerden de naam van de Heer Jezus. Veel nieuwe gelovigen kwamen in het openbaar hun praktijken opbiechten. Onder hen waren ook velen de magie hadden bedreven, maar die nu hun boekrollen vermelden en publiekelijk verbranden. Toen de waarde ervan werd berekend, kwam men uit op een bedrag van 50.000 zilverstukken. Zo zegevielde het woord van de Heer en vond het steeds meer gehoor. Mijn laatste punt is kort. De 7 zonen van Scevus waren religieus. Hun vader was een Joodse priester. Zij hebben een disconnectie van de naam. Ze zeggen die door Paulus verkondigd wordt. Alleen omdat je in een religieus huis bent opgegroeid, maakt het je nog niet gelukkig met God. Hier zien wij dat zelfs de geesten soms moe worden van valse leringen. De demonen wisten wie die ware christenen waren. Vraag: kennen demonen jou? Demonen kennen hun tegenstanders. Dus als een demon je naam niet kent, betekent dat je geen vijand bent, maar een handelingen. Ze hebben hun rollen verband. Hun rollen kosten reveal. Hier zien wij dat als jij je echt bekeert, er een prijs betaald moet worden. Zodra zij zich ontdekken van de valse leer, verspreiden de waarheid over God zich. Tot slot, wat betekent het om de wereld op zijn kop te zetten? Je moet geloven dat God leidt door blokkades. Je moet ophouden te geloven in bijgeloof. Je maakt dit jouw staat. Je blijft
niet zwijgen. Wij eren Gods naam boven elke andere naam. I love you and to God be the glory. Dat in mijn naam leren